Ik vind het een slechte zaak dat ze ons niet doorlaten omdat op een keeper één keer een ongeluk is gebeurd, terwijl er elke dag ongelukken gebeuren. En ja, daarom hebben we deze ludieke actie verzonnen. Nou, wij gaan met deze shovel met 15 traptrekkertjes richting normaal. Omdat we normaal ook met trekkers gingen en daarom hebben we deze actie bedacht. Ja, enorm jammer. Voor groot en klein is dit gewoon een hele happening. Zo'n feestweek hoort normaal bij en er hoort gewoon de trekkers met karren bij. Feest, muziek en lawaai. Dat is, dat hoort er gewoon bij, ja. Dat is een hele happening voor het dorp. Nou, we gingen altijd met de kinderen naar buiten en dan was het gewoon wachten op de trekkers en stro en ze waren altijd enthousiast en ook nooit balsturig. Ja, overal gooiden ze stro neer en dat was gewoon een grote happening. Het hele dorp staat te kijken als wij binnenkwamen, het dorp in. En ik vind het zonde dat ze zoiets afnemen van ons. Terwijl die keeperschotten die zijn 1,80 hoog, daar kan je nooit van afvallen. Het was gewoon een groot feest. De kinderen die vonden dat het geweldig. Gewoon het stro en dan morgen vroeg met z'n allen opruimen en de stro uit de tuin en vegen. En ja, dat is een hele happening, vooral voor die kleintjes. Ze kwamen van heinde en verre hierheen met keepers van alle kanten. Dus eigenlijk bent u wel een beetje boos op de gemeente? Nou, ik vind het niet leuk, nee, dat ze dat doen. En ik vind het geen mooie actie, nee.